Ja, die heb ik inderdaad binnengekregen. Guus die belde mij dus afgelopen voorjaar op. Hij wilde ook paint delen. Hij heeft een paar percelen land in Oostwoud. En het was ongeveer een week voor de ramp van het vliegtuig. Belt Guus mij op. Hij zegt: Jos, wil je bij mijn wortelen komen kijken? Want ik denk dat ze klaar zijn. Guus zegt: dat komt mooi uit, want ik moet nog een paar weken weg. Hij vertelde me niet dat hij naar Maleisië ging. Dat heb je me niet verteld, maar dat wist ik dus toen ook nog niet. Maar hij is dus in het vliegtuig gekomen en hij is dus verongelukt. Ik had zelfs nog pijn van de familie Moors hier in de koelcel staan, met bestemming Rusland. Ja, hoe bizar kan je het rijden? Ja, het is een verhaal met twee kanten. Guust verongelukt, de wortelen worden geboycott. Ja, tel het maar op. Ja, misschien toch wel weer goed voor het gevoel of zo. Dat de pijn er niet heen gaat, dat is voor mijn gevoel wel goed, want dat gun je dus eigenlijk niemand. Dat en Guus zijn wortel ook die kant nog op zouden gaan. Nee, tuurlijk niet. Maar dat is ja, het bizarre van het verhaal. Het is alsof de duivel ermee speelt, maar ja, dat is het leven.